Mijn naam is Jenne Buist en mijn soundafsluiter is Simple Man van Shinedown. Well, mama told me. Ik heb gekozen voor dat nummer omdat het een stukje persoonlijkheid ook met zich meebrengt. De boodschap in het nummer is gewoon met name dat je altijd bij jezelf moet blijven. En je niet moet laten beïnvloeden door omgevingen of mensen om je heen. Dat je ook dingen tegenkomt die soms niet meezitten. Zolang je maar gelooft in jezelf en eerlijk bent naar jezelf en om mensen om je heen. Dat vind ik belangrijk. And be a simple kind of man. Ik ben trotse vader van 3 zoons en een meisje. Ik hou wel lang vol, moet ik zeggen. Ja. Nou ja, als je dan zo in de flow zit, in de auto, dan pak je de tekst. Hè, want dit is echt een akoestisch nummer. En dan betrek je het op je eigen kinderen. Want hoe je graag je eigen kinderen terug wil zien. En dat ze tevreden zijn met wie ze zijn. Ook hoe ze zijn grootgebracht. En dat ze later terug kunnen kijken ook op ons. Nou, ze hebben goed voor mij gezorgd. Kind of man. Won't you do this for me, son? Werkgeluk voor mij is het samen aangaan van een nieuw project, samen scoren van nieuwe klanten. Ik ben gewoon trots als ik bij ons door het warehouse heen loop en kijk door de stellingen heen, die groot gevuld zijn nu ondertussen. We zitten er ruim een jaar en als je dan kijkt van, ja, denk ik wel eens, nou, we hebben morgen fix met z'n allen.